Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne en over Trump. Trump schijnt Zelensky 3 weken de tijd gegeven te hebben om het contract over de rare earth metals alsnog te tekenen. En ik persoonlijk zie niet in waarom Zelensky dat zou tekenen. Want hij heeft nu al gezien dat Trump hem toch een oor gaat aanaaien. En wat Trump gaat doen, is dat hij ook met Poetin een deal maakt en van 2 walletjes wil eten. Dat is het enige wat Trump wil. Want Trump wil altijd deals maken, maar die deals moeten alleen hem beter maken. En die andere, dat zal maar worst zijn. Dus het heeft voor Oekraïne geen enkele zin om die deal alsnog te tekenen. Wat gaat er dan gebeuren? Ja, dan gaat Trump een deal met Rusland maken. Ja, prima. Laat hem dat maar doen, maar dat gaat hij toch doen. En dan is het enige punt van ja, hoe komt hij ermee weg in Amerika en met zijn bondgenoten? En als Trump denkt dat hij zonder bondgenoten verder kan, nou succes daarmee. Het zal voor iedereen heel veel slechter worden, maar dan valt de NAVO uiteen, dat is heel vervelend. Dan vallen ook allerlei afspraken met partners vallen weg. Maar Amerika is geen wereldmacht zonder Europa. Want dan is Amerika gewoon een economie die met zijn 320 miljoen inwoners iets meer is dan die 320 miljoen inwoners, maar niet veel meer. En dan stopt ook de dollar als wereldmunt, want dan heeft niemand nog iets te maken met Amerika. Als Trump dat wil, succes ermee. Maar wat Trump eigenlijk aan het doen is op dit moment Oekraïne aan het uitschudden. En aan het kijken, hoe kan ik die zo klem zetten dat ze uit wanhoop wel tekenen. En ik denk niet dat hij dat gaat doen, want als Zelensky uit wanhoop iets had willen tekenen, had hij dat in eind februari 2022 wel gedaan. Dat gaat hij nu niet alsnog doen. Zeker niet met zo'n man als Trump, die hij toch niet kan vertrouwen. Dus ik zie niet in waarom Zelensky dit zou doen, tenzij Zelensky het voor elkaar krijgt om die deal heel anders te maken. Om te zeggen van ja, we hebben een deal over rare earth, maar die rare earth die mag alleen maar komen uit de nu bezette gedeeltes. Als Amerika ons helpt om die te bevrijden en we krijgen heel Oekraïne, inclusief de Krim, terug, dan staat die deal. Als het zo'n deal wordt, dan moet Zelensky hem tekenen. Dan kan het best. Maar als het is van heel Oekraïne moeten we doen hoe de oorlog ook verloopt, nou vergeet het maar, dat moet hij gewoon niet tekenen. En ik denk ook niet dat hij dat gaat doen. Maar dan is wel de vraag, hoe gaat Trump dan verder? Want dan is zijn bluff eigenlijk mislukt. En dan is het van ja, en wat ga je dan doen? En Trump kennende zal hij nooit erkennen dat zijn bluff mislukt is. En dus gaat hij verder en dan gaat hij misschien wel een deal maken met Rusland. En dan wil hij een overeenkomst met Rusland op militair en ook een economisch gebied. Ja, dan kost hem dat Europa. Dat is vervelend voor Europa, zeker weten, maar niet onoverkomelijk. En het zal de hele situatie op de wereld veranderen. En ja, dat kunnen we niet overzien, maar ik kan je wel al vertellen dat het economisch gezien heel zwaar gaat worden voor iedereen. Over heel de wereld. Als dat gaat gebeuren. Want ja, dan moeten we ons nieuw herschikken. Dan is de dollar geen wereldmunt meer. De euro is heel groot, maar de yuan is dat ook. We zullen een heleboel dingen duurder zullen gaan worden uiteindelijk. Want verkeersstromen, logistieke stromen lopen dan allemaal anders. Wij hebben dan geluk dat de winter bijna voorbij is. Dus dan hebben we een aantal maanden om nog te kijken hoe moeten we dat doen met de energie. Maar het betekent in feite dat Amerika in dat geval een eiland wordt. En dat een heleboel andere landen zich gaan herschikken. En zullen kijken hoe kunnen we doen zonder Amerika. En Amerika kan niet zonder die wereld. Dus in die zin, en Amerika met Rusland. Ja, Rusland is militair gezien nu niks meer, kan niet eens Oekraïne aan. En economisch gezien is Rusland zo groot als de Benelux. Dus dat is ook geen economie waar Amerika zich kan optrekken. En Amerika en Rusland houdt in onder Trump dat Amerika de onderliggende partij is voor een Rusland wat de eigen broek niet eens kan ophouden, want dat heeft Noord-Korea nodig. Het is waanzin ten top. Als Trump denkt dat hij daarmee wegkomt, dan is hij zo gek als een deur. Ik denk wel dat hij zo gek is als een deur. Maar zo gek, ja, dat zal wel heel erg vreemd zijn. Zeker als dan de Republikeinen daar nog steeds mee akkoord gaan. Als ze echt zo strak vasthouden aan hun oranje Jezus, ja, dan hebben ze echt een probleem. Want dan gaan ze met hem ten onder.
En dan zijn ze de muziek mooi aan het maken op de zinkende Titanic. En die Titanic is dan de Verenigde Staten. En het wereldrijk, wat in feite Amerika heeft, dat gaat dan zingend ten onder. Favo, zullen we maar zeggen. En ja, ik denk dat Trump dus gigantisch aan het bluffen is. Om dus eigenlijk zijn maffia-praktijk te doen. En ik kan alleen maar zeggen, Europa moet Oekraïne gaan helpen. En hier vooral niet intrappen. Want als het inderdaad die maffia-praktijk is, dan gaat er geen einde aan de oorlog komen. Sterker nog, Europa komt dan in oorlog met Rusland. Ja, dan kan je dat maar beter nu al direct duidelijk hebben, dan dat we dat hebben straks met een Rusland wat zich eerst 5 jaar kan versterken. Dat is helemaal een ramp. Dus het ziet er niet goed uit op dit moment, maar het kan snel veranderen. Want het is een bluff van Trump. En als die bluff niet uitkomt, dan worden de kaarten anders geschud. Dus we zullen dat gaan zien. Maar ik maak me daar nog niet zorgen over. Ik verbaas me er wel gigantisch over. Dat Amerika dit zo ver laat komen. Dat ze die idioot zoveel ruimte geven. Ik sta er echt van te kijken. Maar het geeft ook wel aan. We hebben ons, ik heb niet wel verbaasd over hoe Duitsland in de jaren 30 zo kon afglijden. Nou, die boosheid van de bevolking was zo groot na steeds die economische crisis. Eerst de hyperinflatie, daarna de grote depressie. Die boosheid van de bevolking was toen zo groot dat ze alles deden. Is die boosheid van de bevolking in Amerika ook al zo groot? En waarom dan? Want economisch gezien gaat het eigenlijk hartstikke goed met Amerika. Het enige punt is, de herverdeling van die rijkdom die is zo slecht. En die maakt Trump alleen maar slechter. Dus als die bevolking zo boos is en ze doen hun ogen open, dan zien ze dat Trump precies het verkeerde doet. En dat vat ik dus niet. Hoe kan je ziende zo blind zijn? Maar goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.